willen weten dat we op een bush zien. Ah. Ik huur een hond. Dit is of cola of Guinness. En bubbels hebben ze ook nog, maar dat zal de chimpansee wel zien. Ken dat dan? Ja, Maakt ze wel mee met Foxwild nu, ja. maar het is leuk dat de hondjes toezien, maar eigenlijk zien we op zoek naar Erik en Angèle. Dat Jurgen. Volgens mij was dat Angèle. Yes. Kom. Dat is zo. Ze zien me al direct stil. Ja. Kijk. Ja, dat komt, ja. Angèle, Ja. hi! We zien van onderweg, Ja? programma van L1. Nee, nooit echt van gehoord, sorry. Oh, dat kan. Ja? Ja, alleen maar leuk. Mensen die ons nog niet kennen. Oh. We waren eigenlijk heel beneden naar het bord hier op de gevel. Ja. Ja. Hoe kom je eraan? Dat heeft mijn man van hem gekocht. Oké. Want mensen durven nou niet een bord ergens aan een... Ik zou het echt niet kunnen zeggen. Is Erik toch? Nee, Erik is niet hem. Domme. Ik vind wel de namen voor de hondjes leuk gekozen. Oh ja. Tenminste, ik neem aan dat het de hund zien en niet de kinderen. Nee, we hebben wel keer, maar niet samen. Oké. Cola, bubbels en Guinness. Ja, en we hebben nog een grolly erbij. En dan wat? Een grolly. Grolly. Ja, een grolly. En dat is ook een hond. Ja, Waarom staat hij niet op het bordje? die is later erbij gekomen. Oké. We hebben nog geen tijd gehad om een nieuw bordje te bestellen. Nee, maar dit is wel een leuk bordje, hè? Dit is echt hand in hand. Dit heeft volgens mij een soort van trouwjurk aan. Een hartje. Ja, maar ik ben nog steeds verliefd op een trek. Kijk. Dat blijft ook zo. Hoe lang ziet je al verliefd? Meer dan 10 jaar. Oké. En waar heb je elkaar leren kennen? Op een legere school. Oh, dat is zo lang in nadenken. Wie dat kent, denk ik. Ja. Want daar zit dan... Dus jij hebt elkaar op de lagere school leren kennen. Ja. Dan zit er nog een periode tussen. En... Nee, nou, ja, en toen hebben we verkering gehad, toen we een jaar of 18 zijn. Aha. En dat is uitgegangen. Oké. We zijn allebei getrouwd geweest, geschet, kinderen, ondertussen gekregen natuurlijk. En op een gegeven moment heeft Erik mij weer gebeld. Nee! Ja, En toen wordt je allebei al gescheiden? ja, ik was al 15 jaar alleen. Wat apart. Alleen, ja, mijn kinderen natuurlijk, maar... En woonde je toen Wiet Oedijn? Daar woonde in Vloderop. En ik woonde in Brag. En uiteindelijk ziet je op een bush terechtgekomen. Ja, daar komt hij van, hè, van de bush. Eigenlijk Kumpen van de bush, oké. Ja, hij is geboren op 71 hier op de straat. Grappig. Ja. Maar ik ben eigenlijk nog veel beneden nog de manier waarop hij dicht toen opbelde. Wie kwam aan die nummer trouwens? We hebben een reunie gehad van de legere show. Is toch toen weer een soort van vonkje overgeslagen? Of... Nou, wel zo erg dat er een telefoonnummer mocht hebben, zou ik het zo zeggen. Oké. En wie lang na de reunie belde hij op? Ja, een hele tijd daarna. Want Oké. hij had wel eerst nog een andere vriendin gehad. Oké. En wat was toen, weet ze nog wat het verhaal van Erik was toen hij belde? Dat er gaat goed te maken had. Was ze zo in de olie op de reunie dan? Nee. Of, Nee, dat waren andere. Oké. Maar dat zal ik niet vertellen.
Oké. Dat heeft voor de rest niemand gedaan, alleen mij en Er hoeft Erik. niks te vertellen wat ze niet wil. Maar had dat iets te maken met de manier waarop het destijds is uitgegangen? Nee, Ook niet. Oké. nee. Oké. Oké. Want daar had daar ook geen schuld aan. Oké. En ik ook niet. Maar er zijn altijd af en toe derden in het spel. Kapers op de kust. Nee, Ook niet. nee, Oké. Spelbedervers. ja. Ja, dan moet je iets zeggen. Ja, opvoeders in het spel. Hij kwam niet door de ballotagecommissie van Toes of zo, of andersom. En laat dat in het midden. Oké, laten we dat in het Ik midden. zal niet meer zwart maken in dit geval. Nee, moest ze ook vooral niet doen. Dus hij belt op, hij zegt van ik wil mijn excuses maken ergens voor. Dat vind ik dapper. Ja, Hè? Als ze dat durft, dan moest ze lef voor hebben. En wie is het vervolgens verder gegaan? Heb je toen afgesproken? Heb je een date gehad? nee, ja, daar is naar mij gekomen. Ik woonde toen in Brach en ik had 2 kinderen bij mij. En daar is denk ik een half uur binnen geweest, is er weggegangen. Met de afspraak, of met de vraag van, zou we een keer gaan uit eten? Ik zeg, ja, we moeten alle 2 eten. Of dat we dat doen alleen doen of met z'n tweeën. Ja, en we zijn nu nog steeds aan het uit eten. Wieso? Je kunt allebei niet koken. Jawel, ik kan goed Ik koken. moet net zeggen, anders moesten we wel heel veel geld hebben. Als ze eerder een dag goed gaan eten. Nee, maar we eten van elkaar. Oké. We zijn elkaar stoepjes. Oh, dit is toch wel dit is de quote van de dag. We zien elkaar snoepies. Ja. Super. Oh, dat vind ik zo leuk. Als ze dan, ik vind het wel een heel stoere verhaal. Ja, het zijn zo. Ja, maar de heeft vroeger verkering gehad. Het is uitgegaan door krachten waar ze misschien dan wel geen invloed op had. En uiteindelijk komen die wegen dan weer bij Ja. elkaar. Dat is toch... Het heeft zo moeten zijn. Ja. En de kinderen, verstonden die zich ook goed? Ja, die zien elkaar niet zo vaak met kerst en met ons op onze dag dat we getrouwd zijn. Oké, want die zien natuurlijk goed gevlogen in Ja, ja. verschillende richtingen. De oudste is 30 en dan hebben we er een van 29. Dus zo gaat dat bergafwaarts tot, even kijken, 24. Bergafwaarts. Ja. Dat is wel een leuk gevoel voor humor, Oh, dank je. Angel. Ja, is het Angel Angel, ja. of Angelle? Nee, Angel. Angel, wie was de trouwdag? Super, Ja? ja. Was het in het wit? Ja, Ja? Ook een lang kleed zoals hij? ja. Oké. Sluiertje? Nee. Nee. Oké. Nee. Hij heeft wel gaat lange horen opgestoken. Alles erop en eraan? Ja. Dus ook nog de kerk in, pastoor erbij? Nee, geen kerk. Nee? We zijn alle 2 voor de kerk getrouwd, dus dat gaat sowieso niet meer. Ziet je niet naar binnen gegaan? Ja, hier toes. Ja, nee, omdat ze zegt ik ben voor de kerk getrouwd. Waarom niet binnen? Doe me zo goed. Ik ben Vlug opgestaan. Vroeg opgestangen. Niet zo vroeg als ik. Dus dat ging niet meer. Oké, dus de kerk heb je overgeslagen. En wat heb je een receptie gehad? Ja, nee, een huwelijksfeest hier op Beumerwald. Wat helaas toe is. Oké. Klinkt al gezellig, Beumerwald. Ja, dat is ook gezellig. Boah, gezellig. Denk ik een beetje aan Tiroler sferen of Duitse gezelligheid. Ja, En hoeveel man had je op het viers? heel veel. Ik denk dat we over de 100 zouden. Oké. Live muziek Een DJ. en DJ. Oké. Heb je ook een openingsdans gedaan? Ja, Ja. ja. Op een wellicht bijzonder liedje voor ook allebei. Ja. Vertel. Van Dirty Dancing. Nee, Time of My Life, want Drik is wel sterk, maar daar kreeg mij niet te lukken. In het water, hè? Ja, Ja. maar ja, ook dat is sowieso voor mij.
Een film, ja, daar had Rick mij toen we nog heel jong waren naartoe genomen en die wordt toen uitverkocht. Dat was de eerste keer dat we... Maar welk liedje wordt het dan wel door Dirty Dancing? ja, oh, ben je geen 2, 3 net. Oké. En de wil ze nou niet gewoon zingen? Nee, dat Nee. sowieso niet. Nee. Je kunt de camera en de geluidsman niet tegen. Oké. Nou, Maar wel romantisch. Ja, ja. En wie is dan de romantische van nog tweeën? Rick is anti-romantie. Anti-romantie. Alweer een leuke uitspraak, hè? Anti-romantie. Dus ja, dan bleef ik alleen maar over. hè. Oké. Dus dik bent degene van de rozenblaadjes en de Ja. kaarsjes en de vaccinelikjes en zo. En als ze goed in best thuis, dan giet hij er in mij. Dat vindt alles goed. Oh, Rick is heel makkelijk. waarom? Want hij heet Erik, maar wie noemt hem? Rick, Drek. ze noemt al zichzelf ook. Oké. Dat komt van zijn tweede naam af.